Hi. Wauw. Oh. Post, post, post. Echt waar? Er is geschreven, hoor. Oh. Er is geschreven. En hoe? Hou je vast. 89. 89? Voor het nachtwerk. Ik ben blij met jullie. 89 mannen hebben de moeite genomen te schrijven. En die zien allemaal een leven in dat prachtige Normandië voor ze. Met jou. Hoi. Alvast een pakketje. Want er is heel veel te lezen en heel veel te beslissen. Is het een beetje goed in kiezen? Daar moeten we wel bij helpen, denk ik. Dat is niet haar sterkste punt. Daar zijn wij voor meegekomen. Ja. Hoi Claudia, wat wil je vanavond eten? Dat begint goed. Nou, die doen we. Ja, die is plus. Sinds het overlijden van haar man runt Claudia het huishouden en het biologische melkveebedrijf alleen. Hey. En dat is lang genoeg geweest, vinden ook haar dochters. Nou, in zo'n groot huis is het ook wel moeilijk om alleen te zijn. Het is gewoon mooi om weer gelukkig te zien, natuurlijk. Ja, dat snap ik. En jij hoopt dat ze gelukkiger wordt met die liefde. Ja. Oh. Nieuw partner. Leuk. Maar daar gaan we voor. Hoe zeg je dat eigenlijk in het Frans? Happy? Een maatje voor het leven. Een ami pour la vie. Een ami pour la vie. Voilà. Dat is echt een Franse gezegd hoor. Ami pour la vie. Jeetje. Deel 1. Sommige... Wat krijgen we nou? Ja, deze sommige brieven zeggen weinig. Hè? Er zit weinig informatie. Oh. Ja. Kijk, lijkt wel een beetje op Mathieu als jochie. Ja. Nou, de foto's zijn leuk. Ja. Ja, hier heb ik iemand die zegt, ik heb 2 volwassen kinderen. En ik hou van het Bourgondische leven. Mm-hmm. En ja, dat is het dan. Welke categorie is dit? Nou, nee, denk ik. Okay. Ik ben wel heel sorry. Sorry. Ja, mensen moeten wel een beetje duidelijk zijn. We willen eigenlijk wel een heel cv hebben. Ik zou graag willen onderzoeken of mijn eerste gevoel voor jou zou kunnen kloppen en of het misschien wederzijds zou kunnen worden. Als jij deze kennismaking aandurft, heb je misschien een begin gemaakt met een waardevolle vriendschap en wie weet wel meer. Dit vind ik al wel leuk. Ja. Dit moet in de ja. Un ami pour la vie en Normandie. Oh, wat leuk. La douce France. Bonjour Claudia. La douce France was opeens niet meer zo'n fijne en warme plek voor je. En je besloot de haan iets te doen. Ik herken dat gevoel van 's morgens wakker worden, naast je kijken naar een lege plek. Het duurt een tijd, maar er komt altijd een moment om weer vooruit te willen. Want het leven wil geleefd worden. In 2019 overleed mijn grote liefde. Een vrouw bij wie ik thuis was. Bij wie mijn ziel rust had. Ik mis de liefde heel erg. Op de manier zoals jij die beschrijft. Simpele dagelijkse dingen in verbinding met iemand voor wie je wil gaan. Als ik van iemand hou, zal ik haar verwennen. Elke dag laten merken hoeveel ik van haar hou, in woord en gebaar. Als ik zie dat ze iets nodig heeft, kom ik meteen in actie. Poeh. Ik zeg, die mannen bestaan niet. Als je het leest, ja, dat voelt als een warme deken. Eigenlijk. Dat, ja, het is eigenlijk een soort van droom. Hij omschrijft jouw droom? Ja, een beetje wel. Hoe is dat? Kan ik niet bevatten. Nee, ik sta hier zo... Ik moet het allemaal nog gewoon zien. En ik ga voor iemand als ik daar inderdaad daar een gevoel bij heb. Maar ja, kun je wel nuchter blijven met 89 liefdesbrieven? Ik probeer met mijn beide benen op de grond te blijven, ja. Ja, we zitten nu echt te schiften, terwijl wat je terecht zegt, het zijn echt liefdesbrieven natuurlijk. Ja. Ze hebben er nog niet naar gekeken, denk ik. Ja, hoe bijzonder is dat? Het zou het heerlijk zijn, Claudia, om nog eens verliefd te mogen worden. Oh ja. En iemand voor de rest van je leven mijn lief te mogen noemen. Dat gun ik je van harte, Claudia, met wie je dat ook gegund zal mogen zijn. En daarom wil ik je bedanken dat je mij in ieder geval weer eventjes
Je hebt laten dromen over de liefde. Hij ligt erbij. Ja. Nou, wie weet wordt het wat. Wie weet wordt het wat. Jij bent wel positief, toch? Ja, ja. Jij hebt er wel vertrouwen in. Ja, we gaan het aan. Ja. Ja. Maar ze zijn heel verschillend, hè? Ja, totaal verschillend. Als je die houdt naast... Ja, totaal verschillend. Maar de een heeft dit en de ander heeft dat. Ja, ja, sportief. Totaal andere types. Ja. Ja. Dus ja. Het is niet dat jij denkt, dat type is nee, het. Nee, dat is niet een speciaal type. Nee. Nee, maar iets wat je toch intrigeert uit de brief. Of dat je denkt van, nou, daar moet ik meer van weten.